absoluut een rolmodel. Zeker. Je kunt niet zijn wat je niet kunt zien. Ik kan Anton de Kom zien net zojuist tijdens de lezing die ik mocht geven in het Verzetsmuseum. Werd ik gewoon echt door zijn woorden, door zijn leven geïnspireerd. En ik vond het heel erg voelbaar ook in de zaal. Dus ik ben heel erg blij dat ik hem vereerd zelfs, dat ik dit mocht doen. Ja. Ging het goed? Ik hoorde van de hoofdredacteur van Trouw, Kees van der Laan, dat het voor het eerst was dat iemand nu een staande ovatie kreeg. Oh. Dus ik weet niet wat dat betekent, maar ik merk waarschijnlijk wel dat ze enthousiast zijn. Ja. Ja, waarschijnlijk wel, ja. En wat dacht je toen ze je vroegen hiervoor? Nee. Want dacht je, ik ga het niet doen? Ik heb eerst nee gezegd dat ik het niet ga doen. Ik ben niet Surinaams. Ik weet niet of ik wel een lezing wil geven. Lezingen, zijn die wel sexy? Waarom zou ik me daar aan moeten committeren? Ja. Maar na lang wikken en wegen overleggen met de mensen van het Verzetsmuseum, de directeur Liesbeth, ben ik toch overgehaald. En ik ben heel erg dankbaar, want ik heb wekenlang, maandenlang echt zitten peinzen over wat ik nou ga zeggen. En op een gegeven moment dacht ik van oké, een lezing wordt het niet, maar welke vorm pas ik dan toe? En toen heb ik besloten om brieven te schrijven aan Anton de Kom. En ik had vannacht nog 3 brieven. En in die nacht was er een wending waarbij ik niet kon slapen. En toen dacht ik van nee, die 3 brieven moeten gewoon 5 brieven worden. Dus we beginnen in de avond op het Anton de Komplein. En ik ben in Amsterdam-Zuidoost. Jij ook bent geboren. Ja, zeker. En ik ben 1-op-1 in gesprek met het standbeeld van Anton de Kom. Dus het begint eigenlijk best wel romantisch. En het is een romantische, eenzijdige briefwisseling tussen Anton de Kom en mezelf. En we gaan van de avond naar de nacht. Ja. Zie jij gelijkenissen? Want we schetsen hem net. Iemand die vecht tegen onrecht, niet alleen voor Suriname, maar ook in Nederland heeft hij echt mensen geïnspireerd, aangezet tot van alles. Zie jij jezelf ook als een verzetstrijder? Ik zou mezelf dat niet zo snel noemen. En ik zou ook niet willen dat er in dit programma, als ik dat straks terugkijk, dat er staat verzetstrijder. Nee. Wat zijn de parallellen wel voor jou? De parallellen is wel dat we allebei opstaan tegen ons sociaal onrecht. En dat we ons wel verzetten en dat we wel merken van oké, als iets niet klopt, dan moet je er wat van zeggen. Dan moet je uitgesproken durven te zijn. En dat we streven naar gelijkwaardigheid, rechtvaardigheid. Maar ik merk ook aan binnen deze tafel dat wat heel goed is gedaan door de mensen achter dit programma, is dat strijd ook een rode draad is. Een hele heldere rode draad. Als het gaat over landbouw, als het gaat over de oorlog, de burgeroorlog in Rusland, als het gaat over nalatigheid in de politie, maar ook als het gaat over de strijd om gewoon te kunnen zijn wie je wilt zijn. Dus als ik kijk naar Anton de Kom, is het heel erg belangrijk dat je gewoon jezelf kunt zijn. En soms is jezelf al kunnen zijn in de puurste vorm, omdat je bent, is dat al een vorm van verzet.